crackles. Je weet wel, over een paar weken die sneeuwmannetjes gemaakt. Nee, oei, dat lijkt een beetje een raar beeld. Klopt het? Of is het wel? Kan ik een beetje draaien? Zo. Ja, oké, goed. Dat lijkt een beetje beter. Een beetje beter zien. Oei. Ja, oké, goed. Ja, dat lijkt beter, waarin dat we die sneeuwmannetjes gemaakt hebben. Ik had gezegd dat ik ging die classic crackles door heb testen. Wat op zich wel geslaagd is. Ik heb een stukje moeten proberen erop gisteren. Ik ga nu vandaag dat voorste doen. Kan ik het dichter doen? Je ziet het wel, dat is die fake rakus en zo. Ja, het trekt er een beetje op, maar dat is niet zaast. Maar het is wel een tof effect. En zeker voor die sneeuwmannetjes. De grootte van je kraan, dat je daarin eet, het te maken met de klei dat je gebruikt en de spanningen tussen je glazuur en je klei. Dus ja, ik heb hier nu dat was volgens mij de 0,2 dat ik gebruikte, of de 0,5 van wit hert. Pak dat misschien een draaiklei zo pakken, dat een ander effect gaat zijn, of grotere krokjes. Dus als ik heb voor jullie klei moeten testen, hoe dat dan mee zit. Goed, dus, maar ook tof dat ik lezen op de site van Maiko, dat je blijkbaar ook met de onderglazuren, de fundamentals, kan werken. En dat zo een classic crackle kunt overzetten. Ik ga dat nu een keer proberen. Hoe dat gaat uitzien, dat weet ik niet. Dus ik heb de wetten gezet. De witte classic crackles. Dat is de enige die minder transparant is. Al de rest, ja, zeer transparant. Toen heb green tea. En toen heb China Sea. Die is een beetje meer turquoise, een beetje meer groen. Zijn eerder transparanter. De wetten is echt wel dekkend. Goed. Oké, naar bottom toe. Ja. Niet hoge bakken. Dus tot dan 20 zou ik zeggen. Voor je krokjes stenen. Ja. Zeker niet hoger. Zeker niet hoger. Het is zeker geen hoogbakglazuur. Ga en krokjes zijn. Dus ja, dat is een beetje over het bakken. Dus goed. Dus we kijken nu gedaan. Ik heb nu een fundamentals heb ze een nutje gezet hier. Bluegrass, maakt nu niet uit. Wat ik erop zette, ik ga dan nu een transparant opzetten. Ik ga dan ook een transparante classic crackles opzetten. Ook heb ze liefke. Verder en gewoon een keer kijken. Ik ga dat toen een keer bakken, ik ga dat toen een keer posten. Ik zou wel nu echt een keer wel weten hoe dat doet op die fundamentals. Maar nu, voor de glazuren, nog een keer. Alsjeblieft, leg dat squinnen dikker. Ik heb ook al gelezen dat sommige mensen zeggen van hoe dikker dat je het legt, hoe meer kraak dat je hebt, of vinder dat je legt, hoe kleiner je krokjes zit, maar dat klopt niet. Hoe je te fin legt, ga je echt een mager resultaat hebben. Hoe je te dikker legt, ga je blazen hebben bijvoorbeeld. Hoe je dikte aan van hetgene dat je wilt doen. Dus, nog een keer voor de glazuur, alsjeblieft. Leg dat squinnen dikker. Ik zie hier nog heel veel mensen glazuren. Heel mager. Dan, ja, sorry, ik kan het maar zeggen. Ik kan het maar zeggen. Ik kan dat ook niet controleren. Ja, bij mensen een glazuur kun je dat ook niet controleren of dat dikker ligt of niet. Je kunt het ook maar zeggen. Van mensen laten squinnen dikker. Wacht tussen je laagjes. Voor je tweede laag of je derde laag te leggen. Ik ga dat hier nu 3 lagen geven. Maar ik ga het verzekerd nu geen 3 lagen geven. Maar je moet een beetje wachten. Like dat ik zeg. Hela. Ja, het is niet wit. Het is niet kwestie dat dat al los is. Ja, maakt niet. Dus echt squinnen dikke leggen. Ziet echt. Kun er niet genoeg op steun. Hoe je twijfelt. Ik zeg ook meteen mijn cursisten hier. Hoe je twijfelt. Leggen een extra laag. Like soms, ik zie die echt dunne schelden. Zeg ik sowieso standaard leg je 4 lagen. Je kunt er niet eens aan doen dat je een beetje de neiging voor net, voor dunne te schelden, maar je dat weet van jezelf. Leg 4 laagjes. Dat is natuurlijk te zien, maar wat hij scheldert, like de stonewares, vragen soms echt zeker 4 lagen. Ja, nee,
versta dat glazuur duur is, begrijp dat. Maar ja, als je het nog een keer moet bakken extra, omdat ik niet echt genoeg leid heb, is het ook wel jammer niet. Hè? Dus je smoelt dat in. 3 lagen, 4 lagen, afhankelijk van hoe dik dat je scheldert. Ik ga dat nog niet gel doen, ik ga dat nu toch niet gel kunnen doen. Want het moet een beetje wachten tussenin. Lijkt dat ik wel zei. Dus ook voor het probleem van snoetje, ga ik toch gewoon hier van binnen een beetje glazuur gaan leggen. En een beetje drip gaan zetten. En toch gaat dat aan elkaar smelten. Hier heb je de fundamentals, ga ik het wel nog een keer toegaan. Dus hier ga ik ook gewoon, ook heb ze mutsje een beetje transparant zetten hier. Ga ik gewoon squinnen gaan insmoppen. Je ziet dat nu meer doppen. Ik ga zeggen waarom dat is. Ik heb weer ja, last minute dat idee had voor die fundamentals dan een keer heb te testen. Maar eigenlijk had ik dat beter op rauwe klei gedaan. Meegebakken in de biscuitbak. En nu gewoon geglazuurd met die classic crackles. Alhoewel die fundamentals perfect kunnen gebruiken in biscuitgebakken klei. Waardoor dat je een mat resultaat hebt. Maar nu is het natuurlijk tricky voor mij. Voor mijn onderlagen mee te wrijven. Met mijn glazuur. Dus daarom dat ik nu eerder een beetje doppen. Of dat ik zo wrijven. Versta je me? Nu kan je de eerste laag erop legt. Gaat dat een probleem bij vormen. Maar in mijn eerste lagen, als we squinnen wrijven erover, zou ik niet doen. Dus ga ik eerder gaan doppen. Maar dat is nu gewoon omdat ik zo dom geweest ben van dat eigenlijk niet eerst te doen voor mijn biscuitbak. Die fundamentals. Anders had ik dat probleem niet. Maar oh ja, whatever. Dus squinnen moeten, ook weer een squinnen wagen aan. Natuurlijk heb dat mutsje, heb dat truzzelken hier. Die kraakjes ga je daar niet te veel zien. Dat leent hem die techniek best op een glad oppervlak. Maar ik ga er nu niet voor een andere glazuur gebruiken. Maar versta het wel. Dat je hier weinig kraakjes gaat zien in dat mutsje. Goed. Tot zover het glazuren. Dus kunnen 3 laagjes. Wachten tussenin. Zeker 10 minuten wachten nu kunt. Of voor je vele moet glazuren. Zo in stappen glazuren. Hey Stefan. Zo in stappen glazuren. Ik pak er nu een stel of 6 sneeuwmannetjes gemaakt. Ah wel, kijk ik van alles mijn eerste laag doen. En tussen mijn eerste laag weer op droog. Kijk dat er zo op van. Maar dan. Hij dat bakken. Dat is goed. En nu moet je dat invrijven. En ik geef de voorkeur aan inkten. Dat is hier nu acrylinkten. Je kunt ook kalligrafie inkten gebruiken, maar inkten. Hij verven, ik ga zeggen waarom. Verven, ja, ga je moeten met water verdunnen voor het in te wrijven. Inkten is al dun, maar heel hoog gepigmenteerd. Waardoor dat ik niet moet aflangen met water. Versta je me? Ik weet niet hoe je me verstaat eigenlijk. Maar ja, kijk. Het werkt gewoon best met inkt. Ik heb het ook met verven geprobeerd, met acrylverven. En het werkte minder goed. Dus heb je sponsje niet verdund. Je sponsje ook niet nat. Doe je een beetje inkt en je smoelt dat in. Dus kunnen even heel laag genoeg. Zorg wel dat je een beetje overal zit. Je doet misschien wel best aanskoetjes aan. Hij zet een brilpot wel snel. Kijk, hier zoek ik alweer een beetje in te doen. Ziet dat dat ook een beetje aan het verdunnen is hier. Dus het is echt wel belangrijk dat je squinnen ijvert. Vind wel, nu van die sneeuwmannetjes vind ik het eigenlijk wel geslaagd. Normaal ben ik er nu wat minder van die crackles, die napding. Maar eigenlijk vind ik dat nu wel, die sneeuwmannetjes zeker niet afsteken. Ik heb nu wit gekozen, omdat ik dat nu wel tof vond. Ik vind het eigenlijk wel een square wit, omdat het toch iets transparant is. Waardoor dat je, ja, toch iets je kleider als wat deuren ziet. Ik vind dat nu wel een square effect. Oh, kijk. Ik ga nu eerst naar mijn sponsje afwrijven nog. Jeste, dat kunnen, je ziet het ook komen. Ik vind het echt wel tof, hè. Ik vind het echt wel tof. Zeker ook eigenlijk in mijn nervetjes hier ook.
gaat dat ook wel blijven zitten. Moest je echt ongerust zijn daarover, kun je ook aan een vernisje app zetten. Versta je het? Hou het er een keer over met de spreken. Dat je zegt, oei, ik ben nu echt wel, ja, ook dat ik eraf kussen, dat ik niet helemaal boel hier afkussen. Maar ik weet niet dat het nodig is, zegt. Dus ik kan je nervjes ook gaan. En toen pak ik een papiertje. Ik ga zo weinig mogelijk met nat rep. Zo weinig mogelijk. Wrijf het zo schoon mogelijk op. Omdat ik wel vind, hoe je er met veel nat op gaat, dat we elke keer zo tussen zo een beetje uitwassen. En dat is niet eens de bedoeling geweest. Wauw, ik vind het echt wel tof, zeg. Kijk, ik ben aangenaam verrast. Dus en dat ik dan echt niet meer klaar krijg, zoek ik toch wel een klein beetje, een beetje water uit mijn keukenpapiertje doen. En een keer afruimen. Maar, like dat ik gezegd heb, echt, ik probeer dat echt te beperken. Zo weinig mogelijk. En een beetje als een neusje hier. Ja, tof, tof, tof. Like hier in die noten blijft dat nu een beetje zitten. Dus ik ga dat zeker eens gewoon rond. Like hier, vind ik dat nu een beetje spitten. Dus daar ga ik... Ja, dit niet. Ja, dat was de pees dat er weer wat moest gebeuren. Ik ga hier een klein beetje op spijken. Dat ik dat een klein beetje kunnen afwassen. Die donkere boord hier, want dat vond ik nu wat minder schoon. Oké, ik ga dus nog moeten iets met transparant glazuur hier. Dan zie je dat net van mijn pot hier uitleg. Voilà. Kijk, ga ik het doen van dichten. Ja. Ik vind het eigenlijk wel heel tof eigenlijk. Ziet hoe de kraakjes, ziet een beetje. Dat is natuurlijk echt niet lekker raak. Zo misschien nog een klein beetje opnettingen vragen, maar eigenlijk mag een beetje zo rustig zijn. Ik vind dat wel. Dus voilà, ik vind het echt wel tof. Ik ga dan nu een keer testen hier met die mutsen. Hoe dat zegt, ik ga dat dan ook een keer pauzen, hoe dat eruit ziet. Na het bakken met die fundamentals, foundations, mensen. Er werd al vele eigen mest, merk ik. Foundations is echt glazuur. Fundamentals zijn meer onder, zijn gewoon onder glazuur. Dus kijk, dan moet ik hier zo eens elden weer. Ja, oké, dat belooft weer voor vandaag. Goed, bij deze ga ik afsluiten. Naast de week is er hen, omdat mijn kersthappening is. Naast de week heel het weekend. Wacht, ik ga het nog een keer benoemen. De zaterdag en de zondag, de 7 en 8 december. De zaterdag is van 10 tot 9 aan. En s'avonds is er een bandje die speelt. Het is ook een ambachtenmarktje. Met een stuk of 5, 6 mensen die ook handmade stuff doen. En de zondag is van 10 tot de 6. Goed, iedereen is welkom. Dus voilà. Misschien tot naast de week. En salutjes en goed weekend.